Zin in. Zin in. Ik weet al dat dit gewoon een bedrog van je geld is. Want Pokémon Let's Go was eigenlijk niet zo leuk als dat het leek, vond ik. Maar toch ben ik weer enthousiast. Uiteraard, zoals altijd. Welkom bij Seuren. Vandaag hebben we weer een nieuwe Pokémon Go vlog voor jullie op de boeg. Nou, Pokémon Go. We beginnen met Pokémon Shining Pearl en Brilliant Diamond. Dat is hem. Nou, ik ben benieuwd. Er is nog veel meer aangekondigd. Pokémon Legend of Arceus. Uiteraard nieuwe dingen in Pokémon Go. Waar we deze vlog op gaan jagen. Hè? Zacian in raids. En nog veel meer. Maar ik heb meteen een leuke vraag voor vandaag voor jullie. Ik kan namelijk niet kiezen. Ik vind het een van de beste generaties qua keuzes. Ik vind, ja, mijn favoriete generatie is generatie 3. Maar over het algemeen vind ik generatie 4 het beste. Starters vind ik allemaal geweldig. Bij de Legendaries vind ik allebei geweldig. En dat is het probleem. Welke moet ik gaan kopen van jullie? Ik laat jullie kiezen. Mij maakt het echt niet uit. Ik heb... Even kijken bij mijn stapeltje. Oh, ik heb Pokémon Pearl heb ik voor de DS gekocht. Zie je het? Even wegleggen. En Pokémon Platinum ook. Dus eigenlijk ontbreekt Pokémon Diamond. Ik weet dat mijn zusje hem heeft. Dus wat dat betreft ontbreekt hij niet helemaal. Maar ik zelf heb deze gekocht, zoals je ziet. En ja, ik kan gewoon niet kiezen. Ik kan niet kiezen, want ik vind ze allebei geweldig. He, wat ik zei, ik vind de starters geweldig. Ik vind bij de Legendaries vind ik ook tof. Maar welke wil jij dat ik koop en ook ga spelen? Want ik ga proberen die week dat hij uitkomt, 19 november, vakantie te nemen. Of tenminste 20 november, 21 november, et cetera. En willen dan op mijn kanaal gaan spelen. Iets anders dan Pokémon Go vlogs. Dat gaan we dan wel zien. Dus ja, ik ga nu een poll maken, of die hebben we al gezien. Laat me zeker weten welke je moet gaan spelen. Het gaat via de poll, dus comments mag je ook. Maar via de poll ga kijken wie het wilt. Brilliant Diamond of Shining Pearl. Welke moet Seuren gaan spelen? Ik zit er al klaar voor. Stiekem. Want ik heb nog geen minuut gespeeld vandaag. Pokémon Go. Dus ik vind het wel tijd voor een rondje. En zo enthousiast als dat we net waren, gaan we ook lekker door met de doelen die we vandaag hebben gesteld. Zoals altijd, hebben we research. Deze is erbij gekomen. Laten we die meteen voltooien. Uiteraard omdat de Ultra Unlock nummer 3 van start is gegaan. Dus laten we kijken wat we hiermee kunnen krijgen. Ballen kan goed gebruiken. Een Pikachu niet. Maar we moeten wel langs de Pikachu om onze reward te claimen. En voor 10 Pokéballen doe ik er momenteel. Kijk eens aan. Wat is de volgende? Power Pokémon 5 times. Catch Team Pokémon Battle in the Go Battle League. Dat kunnen we zeker doen. Waarom niet meteen nu? Nou, voor de kijkers thuis. Omdat we een raid gepland hadden staan. En daar staan we dan net op tijd voor onze allereerste Zacian raid. Thomas, oftewel Totetical, kreeg meteen een hondo uit zijn eerste raid. Nou, je zou het niet erg vinden om dat te evenaren. Dus laat maar komen naar Niantic met die hondo Zacian. Het is best een tof Pokémon. We zijn klaar met de Zacian raid, onze eerste Zacian raid. Gaat het een hondo worden? Dat is de vraag. Ik merk wel dat staal Pokémon een zwarte van mij zijn. En, dat is eigenlijk nog een doelstelling die nog niet tegen jullie vertelt. Laten we het zomaar bekijken als we deze Zacian hebben gevangen. Ja, dat zou dus inderdaad wel een goede zijn om te gaan uppen bijvoorbeeld. Een staal Pokémon, nog een Metagross of nog te maken, een staal Pokémon. Even kijken, hoeveel ballen hadden we? 19, nou, dan gaan we wel voor Pineapples, dat hebben we toch zat. 6.5 hours later. Gelukkig. Ik wou net zeggen. Zullen we gaan, Filip? Yes. Mooi. De voorroepen waren allemaal goed. Maar Zacian hield het spannend. Want pas bij de 17e bal, denk ik. Zit hij erin. Met een Pineberry. Nieuw Pokémon in de Pokédex. En nu ga ik daarna twee dingen laten zien die ik wilde vertellen. Met Dust. Ook voor de vlog van vandaag is het doelstelling om de 7 miljoen Dust te halen. En dan wil ik een power-up aflevering gaan maken van 2 miljoen. Dus, lijkt me gewoon tof om te doen. En daar heb ik zin in. Ivy, dat was jammer. Ik had al zo'n vermoeden. Want ik hoorde net van Philippe dat hij een 21-63 had die 93% was. Nou, dus ik word heel ver vandaan. Dus dat is het tweede ding. De Dust en de nieuwe Pokémon. En dan over nieuwe Pokémon gesproken. Daar spant er weer eentje. Er zijn afgelopen vrijdag volgens mij nieuwe Pokémon geïntroduceerd.
Falins, zoals je deze hier ziet en ook net op mijn dinnen zag. Wooloo en de evolutie, dat is de poe. En Squawfet, als je het zo goed uitspreekt, deze is het, met zijn evaluatie. Ah, Drident. Dat is hem. Ik moest hem even opzoeken hoor. Sorry daarvoor, maar ja, de hele Pokémon Go catalogus wordt er niet kleiner op. Ik weet niet of het een fout is aan mijn camera of iets anders, dat ik gewoon vergeten ben de knop in te drukken. Maar mijn camera die sluit zich uit zichzelf af. Nou, we hebben gevangen. Daar komt het neer. Zoals ik al zei, 6 CP hoger dan de vorige, dus zo goed zal die niet zijn. Maar ja, wel weer met gelukkig een Pineapberry. Dus ja, qua candy mag je niet klagen. Daar komt er ook. We hoorden dit net. En moet even goed coördineren waar we staan. Daar zo, achter die Beedrill, een derde reet uit. Daar gaan we even heen lopen. A few moments later. Volgens mij had dat even al gezien. Het was geen verkeerde, maar laten we kijken of het daadwerkelijk zo is. 21,58. Hoger dan gedacht. Ik dacht namelijk dat die 21,50 was. Ik vind dat ik al genoeg heb doorgespoeld deze video met al die Zacian raids. Ik heb helaas 3 kunnen vangen van de 4. De 21,58 uit mijn hoofd. Maar daarom leek het nog wel leuk om een, wat is het? Go Battle League Battle live te commentariseren. De laatste tijd ga ik wel lekker met dit team. Landorus, Dialga en Lugia. Het spel werkt niet altijd mee. Dat is een beetje het probleem de laatste tijd. Voor iedereen, denk ik. Want het hapert echt heel erg. Pokémon Go Battle League. Dus laten we kijken of dat we hier een goede score kunnen winnen. Laten we het daarop houden. Mewtwo. Geen super slechte lead. Ik hoop dat ik kan vangen de Psystrike. 3, 4, 5. Ja, dat is gelukt. En we kregen een Dragon Tail door, zoals je kon zien. Dus dat hebben we extra damage gedaan. Dat is wel heel erg. Die zitten we echt heel erg te... Ja. Oeh, hij blijft staan. Dat is interessant. Dan heeft hij misschien Shadow Ball. Even kijken wat hij gaat doen. Ik ga hem 1 keer shielden, denk ik. Want de Shadow Ball van de Mewtwo doet wel pijn. Maar ja, hij kon dus inderdaad en die move vangen. En dus een Dragon Tail doorkrijgen. Dus ja, ik denk niet dat de tegenstander blij is. Dat is een Snorlax. Interessante Pokémon. Kom je niet vaak tegen. Ik ga denk ik voor de Aeroblast. Om toch een beetje druk te zetten. Snorlax heeft aardig wat HP. Dus ik denk niet dat ze de eerste shielden. Kijk eens aan. Kunnen toch aardig wat schade doen. En hopelijk kunnen we ook een Skytrak afkrijgen voordat hij bij zijn Body Slam komt. Ja, oké. Okay. Had ik niet verwacht. Ik dacht wel dat hij een Body Slam zou gooien. Maar dat doet hij niet. Dus hopelijk heb ik of een shield. Of inderdaad nog een dode Snorlax. Dat komt daar op neer. Nou, hij shield niet. Oh, hij shoot wel, sorry. Dus nou, hebben we weer 1 tegen 1 shoots. En dan kunnen we misschien dat moet wel lukken. Dan kunnen we farmen. Dus we kunnen hopelijk nog een Sky Tag afkrijgen op die Mewtwo. Snorlax, interessante pick. Kom ik niet vaak tegen meer in de Master League. Classic dan. Ook niet in Master League. Met level 50 misschien nog wel, maar dat weet ik niet zeker, want dat speel ik niet vaak. Dan hebben we nog genoeg HP om eventueel nog een Sky Tag af te krijgen op Mewtwo. Dat is een Dialga. Dus daar moeten we wel een Skytrak op gooien, want tot een Aeroblast komen we niet meer. Maar ja, ook een klein beetje schade is schade. Dan gooit hij nog een... Waarom doet hij een shield? Dat vind ik wel heel raar. Nu is het wel heel makkelijk om te winnen, denk ik, want we hoeven alleen maar Earth Power af te krijgen. Kijk, dat bedoel ik. En dan is het een... Dialga tegen een Mewtwo met een shield, want ik ga gewoon mijn Landorus laten gaan. Oké, nou, nog niet eens een dode Dialga. Hopelijk kunnen we... Oeh, net niet. Volgens mij heeft Mewtwo nog een Dinners over, een aanval klaarstaan. Dus daarom laat ik hem gaan, deze Iron Head. Hopelijk kan ik overleven, dat lukt. Dan kunnen we hopelijk nog iets van een Earth Power afkrijgen op die Mewtwo. Dat lukt ook. Nou, kijk eens aan. Mooie winspot voor de eerste battle van deze set. Maar vooral natuurlijk voor jullie. Kijk, die is neer. En het moet ook wel lukken om nog 1 mudshot af te krijgen op die Dialga. En kijk eens aan. Met nog 1 Pokémon achter de hand kunnen houden die ik niet heb gezien. Dat is ook wel interessant. Want ja, het is ook wel tof om met 2 Pokémon, 3 Pokémon te verslaan. En we hebben nog een Churn natuurlijk. Die was ik mee bezig. Dus ik denk dat ik af ga maken. Even kijken. Power up 1, 2, 3, 4, 5. Gaan we die doen. Kijk eens aan. Power up Pokémon 5 times. Maar eerst deze doen. Dat is een paar Pusher Potions. Nou, dat is niet zo bijzonder. Dit wel, hopelijk. Nee, is het ook niet. Gewoon een Meowth.
Dus ja, helaas. Nou, een paar ballen. Dat is ook niet verkeerd. Ook al zijn het niet zo heel bijzonder. Je volgt ook Pokémon Cash 500. Heb ook een defeat for order dus. Kijk, dat is mooi. Het laatste stukje van de vlog. Om de quest te voltooien. Helaas niet. Hebben we de hele quest kunnen voltooid in deze vlog. Maar dat maakt niet uit. Dat is het doen. Nou ook weer niet. Om alles zo snel mogelijk te voltooien. Als het maar voltooien. Dus even kijken. We krijgen het Larium Meowth. Nou, daar kan ik nog een goede van gebruiken. Dus hopelijk is het een goede IV. En je zag dat ik nog twee rocketstops. Of rocketgruns moest verslaan. Om een stapje verder te gaan. Nou, misschien zag je ook wel dat daar zo. Daar zo. Als jullie het zien. Oh. Daar zo. Dat is even wennen hoor. Een rocket grunt zat. Dus daar gaan we dus heen. Deze niet goed. Dat is balen. Want ik heb echt een goede nodig. Dus ja, als we nog één ding is hierna. Nog één grunt kunnen vinden. Vind ik dat we een goede volg hebben gehad. Nou, wat gaat het worden? Dat gaan we nu zien. Sowieso match op, dat wist ik wel. Maar een goede IV of een purifybare IV. Dat is de vraag. En nou is het een weather boosted. Dus dat is... Ja, dan is de kans groter dat we hem kunnen purifyen. Ik heb al een goede shadow. 96% IV shadow. Machamp is het volgens mij geworden. Dus als dit nou eens een hondo kan worden naar purifyen. Oh, dat zou misschien wel eens kunnen. En 91% volgens mij is het... Nee, dat is... wordt weer lastig, wordt weer lastig. We hebben nog snel een Zacian Raid ertussen in geflipt. Is het een hoge? 27-25. Dat is inderdaad een hoge. Maar of het een hondo is, dat weet ik niet. Want ik weet niet wat... ballen heb ik 15. Ik ga nu voor de Golden Raspberry. Die 21-58 ben ik dus kwijtgeraakt. 27-25. Geen flauw idee hoe hoog het is. Nou, let maar eens op hoe hoog die is. Heb je hem gevangen? Ik heb hem gevangen. Ik heb hem gevangen inderdaad. We gaan eens even tijden. Tijd of Philippe gelijk tegen jou mee. Oh nee, dit is een 98%. Of welke IV heb jij? 27-25. Of 7, ik zeg, sorry, ik dacht 5, 26. Ah ja, dat snap ik wel. Oké, okay, nou ja. Helaas geen attack, dus dat nog heb ik er niet van aan. Maar wel een 98%. Toch een goede IV. Dankjewel, dankjewel. Maar ja, 98% zonder attack. Ja, voelt als net niet. Maar we mogen niet klagen, dus doen we het zeker niet. 98%, hoppakee. Toch even aan het einde van de video gelukt. Het laatste stukje van de vlog. Daarom is hij ook wat later online. Het is nu 7:30. Nu we de vlog, ja, gaan beginnen met editen. Dus excuses als het wat later is. Dan weet je wel. Maar. We hebben nog een... 4-3, nou, research te doen. Dat is ook, moet je er heel veel neerzetten. Een Butterfree. Oeh, ik heb geen ballen meer hier. Dan wordt het lastig om die, denk ik, in één keer te vangen. Oh, nou, hij is groen. Hij is groen, dat valt mee. Oh, moet hem wel goed gooien. Ja, goed gooien. Hij gaat omhoog en omlaag. Dus wat dat betreft had hij ons goed te pakken. Even kijken hoor, dat is best moeilijk. Maar wel wat dust natuurlijk, dus daar doen we het voor. En over dust gesproken, daar gaat jullie zo meteen ook nog wat over vertellen. Kijk, dat is een great show. Hopelijk blijft hij zitten. Fingers crossed. Het gaat niet ook regenen. Oh, het gaat ook best hard regenen. Dus wat dat betreft zijn we op tijd binnen. Dat is mooi. Want er komen een paar uurtjes geleden van die Zacian Raid terug. Butterfree is caught. Dat is mooi. Hij is, niet verkeerd, maar niet goed genoeg. En laten we kijken wat we dan krijgen aan rewards. Nou, best wel wat. Een paar ballen. Dat is op dit moment niet verkeerd. Use Timber Style Plateauton. There's 8 different species of Pokémon. En win a raid. Nou, dat is een mooie voor de volgende keer. Net zoals nog steeds deze. Ik moet echt meer rockerstops gaan doen. Maar het is gewoon niet makkelijk. Ik ben er heel eerlijk in. En dan over dus gesproken. En dan gaan we de video afsluiten. Ik vind dat is gelukt. 23.000 en voor mij tekort. Maar voor mij hebben we 33.000 gebruikt in deze vlog. Dus er komt zeker een 2 miljoen spending spree en ook nog aardig wat rare candy aan bij een volgende video. Dus kijk er zeker naar uit. Nou, voor nu was natuurlijk de vraag van vandaag welk van de twee versies van Pokémon moet gaan kopen. Brilliant Diamond, Shining Pearl, laat me zeker weten. Niet in de comments, maar bij de poll. Sorry daarvoor. En daar is mij nog één te doen. Jullie natuurlijk super dank voor het kijken en voor al die geweldige support. Dat wordt dus altijd super gewaardeerd. En dan zie ik je graag bij de volgende video.